Hilde gaat regelmatig eten bij Jota in Oostburg. Waarom? Voor de gezelligheid en omdat de maaltijden vaak erg lekker zijn. Woensdag begon de week van samen om eenzaamheid tegen te gaan. Dus dat kan hier ook, een lekkere maaltijd? Om de 2 weken. Heerlijk. Ik kan niet zo goed koken als die mensen hier. Super. Het is nu de week van samen, de week tegen eenzaamheid. Spreekt dat u ook aan? Ja, ik vind eenzaamheid droevig. Droevig? Ik vind het droevig, ja. Dus het is wel gezellig als je met vriendelijke mensen samen kunt zijn. Voelt u zichzelf ook wel eens eenzaam? Ja, heel vaak. Heel vaak zelfs, ja. Maar u bent in ieder geval wel blij dat u hier kunt komen. Ik ben heel blij. Het is hier heel rustig en sympathiek. Iedereen is vriendelijk. Je hoeft niet iets te zijn of iets te kunnen. Je komt gewoon, je zit neer en eet. De week van samen valt tegelijk met de landelijke week tegen eenzaamheid. In de beginjaren van Jota heeft het bestuur bedacht om het de week van samen te noemen, om het om te denken zeg maar, en in positieve zin te benoemen. Omdat samen bij Jota wel een heel belangrijk thema is. Stel nou dat iemand denkt, ik zou eigenlijk wel willen, maar ik durf eigenlijk niet. Wat zou u kunnen zeggen om diegene over de drempel te trekken? Nou, ik denk dat de eerste stap de moeilijkste is. Als je zegt, ik zal er ook zijn, dat is al een stap. Als je binnenstapt, word je opgevangen. Direct. Het gaat niet alleen om de koffie of om de thee, maar het gaat ook echt om, je bent welkom. Je mag hier zijn zoals je bent.